Jeppe, Trollebol heeft van Sproeten, Joeks en Lol. Geef mich maar die hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse land je valt van alles te beleven. En doe wets mijn Jeppelientjes leven niet doen even. Jeppe, Tippetop, de bus eine, Sproetenkop. Ik mooi van kleurende natuur. Jo, Jeppe, beginnen maar met een nieuw avontuur. Pompadam, lekkere vakantie. Ik ben hier in Midden-Limburg en ik ben op zoek naar een schoon plek om te kamperen. Wat een vreemd manke. Hé, wat valt hier te lachen? Waarom lacht ze me goed? Wat best ik voor een rare vogel? Ik ben een lollige lijstert en ik ben op zoek naar een nieuw stukje voor mij en mijn vriendinnetje. Ik kom net terug van mijn overwinteringsplek in Zuid-Europa en ben op zoek naar een plekje om samen met mijn vriendinnetje een nestje te bouwen. Ja, meneer de lijster. Op zoek naar een plek om een nestje te bouwen. Dan zijn we misschien op zoek naar hetzelfde. Zullen we samen gaan zoeken? Nu kijk eens hier op dit bordje staat dat dit rusthuis Sint Elisabeth is. Voor de kleine zusters van de heilige Jozef. Ooit was bisschop Johannes Gijzen hier de rector van dit klooster. Hé, wat kregen we nu? Wat is dit hier aan je taaie? Hallo Jippe, ik doe vakantiewerk als mulder. Dit is de Luurmeulen of de Sint-Ursula-meulen. Het is een watermeulen in de Luurbeek. De meulen is een koren- en een oliemeulen. En is vermoedelijk al meer dan 700 jaar oud. De meulen en de boerderie Luurhof waren van de graafschap Horn. Enkele jaren geleden is deze meulen gerestaureerd. In het nis staat nog steeds het beeld van de heilige Ursula. Maar wat kom jij hier doen? Ik wou gaan kamperen en toen kwam ik deze lollige lijster tegen. En nu zijn we op zoek naar een schoon plekje waar mijn vriendje de lijster een nest kan bouwen voor zijn liefje. Zo. Ik weet nog een heel schoon plekje aan een klein meertje hier niet ver vanaf. In een bosrijke omgeving. Maar daar woont je ook een mooie geheimzinnige kluizenaar. Van de kluizenaar wordt gezegd dat hij een ooi schat bewaakt. Oh, dat klinkt erg interessant. Waar moeten we heen? Je moet ergens gaan zoeken in de bossen tussen roggel en heibloem. Ken ze daar ook kamperen? Dat weet ik ook niet, Jippe. Ik ben er nooit geweest. Maar ik wens je veel succes. Nou, bedankt voor je taaie en tot kijken. Haha, dat wordt lachen. Een nestje met uitzicht op het water. Wat zie ze? Weet ze dat zeker? Een lollige lijster en Jippe heen bij ons in het Ludaal? Lus je toch? Ja, dat weet ik zeker. Jippe van de Kinjerkrom en hij is onderweg naar hier. Hé, vadertje Tiet. Ik wist niet dat Stig hier woonjes. Bewaakt tegen een ooi schat? Nee, gewoon nee. Maar er is inderdaad een mooie legende die verhaalt over een geheime schat op de bodem van dit meertje. Maar ik heb het nooit zelf kunnen onderzoeken. Ik kan namelijk niet zwemmen. Oh, ik sta me te ogen uit de kop. Maar ik kan wel zwemmen. Morgen vroeg duik ik naar de bodem van het meer. De Jippe die blijft wel heel lang onder water. Als ze maar niet verzopen is.
Hé, kijk eens, ik heb de schat gevonden. Hé, wat vader de tijd nog gebleven? Wat is dat nou? Ik dacht dat Stig niet kon je zwemmen, du bent kliedernaat. Ik ben in het water gevallen. Maar Damir Daste heeft me gered. Kom, laten we snel de kist opmaken. Geen schat, maar een ooirol perkament. Geen sticht het lezen, Jippe. Ik heb nimmer zo'n gooihuig. Ja, natuurlijk kan ik dat lezen. Hier staat: in ieder is op zoek naar een plek om gelukkig te zijn. Geluk voor mens, dier, dik, dun, groot of klein. Luister naar je hart en zoek die plek niet ver van hier. Spelen in de natuur schenkt jong en oud plezier. Dit is de plek waar ik mijn nest ga bouwen. Hey, bij het meertje en vadertje Tiet. Nou, tot kijken en heel veel geluk. Hé, kijk eens wem daar aankomt. Oh, dat is mijn liefje. Oh, meisje van mij, toe beste. Oh, ik geloof dat het begint te regenen.